als je één keer hiermee besmet bent, dan met dit zielvirus, dan is er geen vaccin in. Want dan was er meer, en dan was er meer uithalen van hoe kan ik nog harder, hoe kan ik nog beter manoeuvreren met ohne wien en hele wien en dat soort dingen. Waar kan ik het beste zitten? Nou, dat zijn alle aspecten die dan om me hoek komen. Maar eerste instantie is, ik kom vooruit, ik kom ergens. En dat is zo, en de verbazing van dat ik er ergens kom, maar helpt van wien en dat is zo mooi. Nou. Wat binnen dit voor band? Dit ben voornamelijk buiten Friesland. Daar zit ik wel Friesen bij, hè. Maar voornamelijk, dit ben jonge band van 8 jaar. Ja, die volgen nou een cursus zielen bij us, een hele week. Dus eten, sliepen, drinken, zielen, alles zit erin. Ze doen geluisterde dingen, gekke dingen, verantwoorde dingen, prettig gestoorde dingen, verantwoord gekke dingen, zoals ik kan. Want dat vinden ze juist leuk op het rondje te zitten. Instructeurs, idem dito, hè? Die vinden dat ik prachtig om dingen uit te vinden die thuis niet mooi. Maar Jo zei ze komen vooral buiten Friesland. Betekent dat dan dat we in Friesland gewoon al je zielen kennen? Ja, men denkt buiten Friesland dat alle Friesen keertsen kennen, zielen kennen, reetrieden kennen, maar zo is het niet. Ja, daar gaan we voor. Om ben enthousiast. Als die ouders wegkomen, dan nemen we alle ouders mooi het wetter op. En dan zullen we hun bijzielen en dan zullen die eetjes twinkelen. En dat enthousiasme, daar gaan we verder. Daar gaan we verder. Want daar kan het lang mee uithouden, maar zo'n enthousiasme. Ik zeg wat het geheimnis van die diepste wijzen is op het gezicht van Ben te lezen. Hallo weer!